Frits van der Haag uit Sint-Oedrode heeft het eerste Brabantse kievitsei van 2019 gevonden. Hoewel hij natuurlijk blij is met deze prachtige vondst, grijpt hij dit moment ook aan om zijn zorg over de weidevogels uit te spreken. Wel prachtig als dat een keer in Sint-Oedrode gebeurt, het eerste ei van Noord-Brabant. Het nest heeft 3 eieren zoals je ziet. Toen we het vonden was het 1 ei. En de kievit die legt, als alles mee zit, elke dag 1 ei. Na 4 dagen legt hij de eieren met de puntjes naar elkaar. En dan begint hij te broeden, ongeveer 28 dagen. De stand van de weidevogels gaat dramatisch achteruit. De aantallen die nemen jaarlijks af. En ondanks allerlei beschermingsmaatregelen gaat dat eigenlijk, nou niet in een glijvlucht, maar het begint er aardig op te lijken. En we hopen dat er een stilstand komt, maar dan moet er wel wat gebeuren. Want als we zo doorgaan, dan zijn de meeste weidevogels voor Nederland eigenlijk, zeker in de gebieden zoals hier, dat is over. Er is daar in het verleden heel veel aan natuur wat rondom de akkers lag en langs de wegbermen heel veel weggehaald. En dat waren juist plekken waar vogels bescherming vonden en ook waar kruidenrijke planten stonden met zaden. Bescherming, maar ook eten voor allerlei jonge vogels. Dat is allemaal weg. We zouden eigenlijk toe moeten naar een natuurbeheer waarbij gebieden worden ingericht waar vogels maar meer drassige grond krijgen. Want natte weiden, dat is eigenlijk een van de belangrijke dingen om weidevogels te krijgen. Het punt is, als de kievieten uitkomen, de kuikens, dan hebben ze nog een dag of 2 dat ze op hun eidooier nog teren die in hun buik zitten, nog voeding. En daarna moeten ze insecten eten. En de insecten zijn dramatisch achteruit gegaan. Een jonge kievit, zo'n kuiken, eet ongeveer de helft van zijn lichaamsgewicht per dag aan insecten. En als ik het goed heb, dan is het eind maart, begin april, als dat nest wat we zojuist gezien hebben uitkomt. Ik ben benieuwd, maar ik ben bang dat er ook dan heel weinig insecten zijn. Dat is een heel belangrijk punt. Als er geen drastische maatregelen genomen worden, dan is denk ik de weidevogel voor grote gebieden in Nederland verloren. Misschien in Zeeland en in de Waddenzee en in de Biesbos, dat soort gebieden en langs de rivieren zeker wel. Maar dan zijn we ze hier kwijt. Wij hopen dat het uiteindelijk, misschien onze kinderen, dat die zullen zeggen van nou, het is toch goed dat ze dat toen gedaan hebben. En ik hoop dat onze kinderen kunnen zeggen, we zijn blij dat er een drastische verandering in het beleid is gekomen. En dat nou inderdaad veel natuur weer terug is die bijna verloren is.